Hallo lief allemaal en welkom bij een nieuwe weekvlog hier vanuit Leg om Alberg. Ik zal je even laten zien. De kerktoren die ook wel bekend staat om de kerk van Leg. Ik loop op dit moment door het dorp heen. We hebben de afgelopen dagen heel veel sneeuw gehad en helaas is er nu een warmtefront aan het binnenstromen waardoor het op dit moment even regent. Maar morgen wordt het weer mooi weer, dus dan ga ik lekker skiën. En ook hier hadden we de afgelopen tijd iets minder sneeuw, waardoor een van onze grootste verbindingen helaas niet open was. Maar die gaat morgen open. En echt even een rondje draaien voor auto's. En het leuke is dat ik daar morgen als een van de eerste vanaf mag skiën. Omdat ik morgen content ga maken voor Leg Zürs. Dus dat staat in ieder geval voor morgen op de planning. Verder is het hier in Leg deze week een drukke week. Want de Wijse Ring gaat aankomende zaterdag plaatsvinden. En daar komen heel veel mensen op af hier naar Leg. Dus laat ik het zo zeggen. Er is genoeg te doen in het dorp, waardoor onze week er een beetje rommelig uitziet. En ik ben heel erg benieuwd hoe ik dat voor jullie allemaal ga vastleggen. Dus daarover later meer. En verder zal ik even laten zien. In het dorp is het in ieder geval echt nog lekker wit, dus dat is heel gezellig. En de januariweken staan erom bekend dat het hier iets minder druk is. Maar omdat we dus aankomende week, deze week, de Wijse Ring hebben, verwachten we dus wel heel veel mensen. Zelf doe ik helaas niet mee aan de Wijse Ring. Ik weet niet of dat moment ooit nog komt, maar dan gaat iedereen zo met zo'n tempo van die bergen af. De kans dat je je bezeert of dat je dus blesseert, die is best groot. Dus ik hou het gewoon even lekker bij de zijlijn. En uiteraard ga ik het voor jullie vastleggen, dus dat is leuk. Ja, so let's dive into this new week vlog. Let's go! Mooi. Zo speeltje. Is er iemand nog daar? Ja. Ah, zeker. Nou, doei. Ja jongens, een hele goede morgen. Welkom op deze dinsdag. Het is nu 7:23. En dat is dus hier in Oostenrijk heel normaal dat die kinderen dus om 7:30 's ochtends al naar kindie gaan. Dat kennen wij natuurlijk in Nederland niet. Want iedere keer als ik in Nederland ben, dan zie ik om 8:30 nog al die kinderen naar school fietsen. En ik kan me herinneren van mijn schooltijd dat dat ook zo was. Op zich vind ik het nu wel lekker, want het betekent letterlijk gewoon een uur extra tijdens de ochtend. Maar het is ook erg vroeg opstaan, zo 6:15, 6:30. Ja, goed. Ik ga nu nog eventjes de spoelmachine, gaan we weer, de afwasmachine uitruimen en dan ga ik lekker met de auto's wandelen. Het lijkt dus een beetje bewolkt. En dat was niet in de planning. Want ik ga straks met Leg Zürs weer samen video's en foto's maken. En wel van het volgende, want een van de skiroutes die de verbinding tussen Zürs en Leg is. En wat veel mensen kennen vanuit Sankt Anton, dat ze zo naar Leg kunnen skiën. Die was tot gisteren dicht. Omdat hij gewoon nog niet geprepareerd kon worden, omdat hij nog te ijzig, te stenig was. Te ijzig en er lagen te veel stenen op, sorry jongens. Het is wel een hele goede oefening hè, voor mij om mijn Nederlands een beetje op peil te blijven houden met jullie. Er zijn natuurlijk veel woorden die een beetje op elkaar lijken, maar eigenlijk net niet hetzelfde betekenen. Of dat je je zinnen zo Duits-Nederlands gaat opbouwen, dat hoor ik veel mensen ook doen die inderdaad ook uit Nederland komen en hier echt al jaren wonen. Dus daar maak ik nu eerst even een rondje met auto's af en dan ga ik me even aankleden. En dan om 8:45 ben ik bij de lift. De bus kwam niet, dus ik heb moeten lopen. Of misschien kwam die wel, maar hij was er al eerder dan gepland. Dus dan heb ik hem gemist. Ik ben nu even naar de lift gelopen. In ieder geval ready voor deze skidag. We gaan iets heel cools doen. We zijn net weer terug aangekomen in het dorp. En we hebben dus van 9 tot 12 alleen maar video's gemaakt over de Wijse Ring.
Echt fantastisch. Het zicht is uiteindelijk iets minder geworden dan we hadden gehoopt. Maar volgens mij hebben we nog steeds echt super mooie video's uit kunnen maken. En het was echt vooral heel erg lekker om weer die ronde te skiën. Dat is lang geleden. Nou ja, een jaar dus. Echt zalig. Ordentliches Mittagessen, maaltijd. Ik wist dus oprecht niet dat je hier zo goed kon eten, jongens. Kijk, dit is echt waanzinnig. Ik zit hier dus bij Café Mila. Het zit midden in het dorp. En hier kun je dus gewoon lekker koffietje drinken, maar je kan hier dus ook gewoon lunchen. Zo. Zo. Worden jouw pootjes afgedroogd, Otis? Ja. Goed zo. Nou. Het is inmiddels 4:30 middags en wij gaan even rodelen. Zo? Oké. Nou, let's go. Bah. Wow. Zo cool dit. Vanavond op het menu aardappeltjes met wortel uit de oven. Lekker een salade erbij. En de welvertrouwde jauze. Een beetje van mij en een beetje van Oostenrijk. Tot morgen. Goedemorgen, schat. Goedemorgen. Hallo. Oh. Goedemorgen, jongens. Wat kom? Dat is dus het personeel wat nu alvast naar boven gaat. Het was deze keer dus niet zo koud met hardlopen, wat natuurlijk ook alweer eens lekker is. Want de afgelopen 2 weken was het gewoon iedere ochtend zeker zo min 10, min 15, soms natuurlijk zelfs min 20. En nu was het min 4, min 5, dus dat was eigenlijk echt veel beter om een beetje vol te houden. En wat ik deze keer aan had is alsnog wel veel laag hoor. Ik had alsnog een thermolegging met een normale hardlooplegging eroverheen. En dan natuurlijk mijn stoks, compressiesokken, dat maakt dan ook al best wel veel uit. En dan had ik hier een merino laag en alleen een donsvestje. Dus op zich viel dat nog wel mee. Maar die dubbele legging, dat maakt wel echt het verschil of je benen warm blijven of dat ze toch weer snel afkoelen als je even stil blijft staan. Dus ja, het was lekker om eventjes te rennen. Ik denk dat dit de laatste keer was volgens mij de week van Oud en Nieuw. 2 weken geleden. Is nog oké. Ben je zo lekker aan het kijken, jongen? Ja, het is ook heel mooi. Je ziet hier namelijk van alles. Dit is ja schön, oder? Een paar uur later, maar ik sta hier op dezelfde plek als vanmorgen toen ik aan het hardlopen was. Ik vind de allure van het dorp, zeker in deze tijd, dat we hebben zaterdag gewoon de Wijse Ring. De White Ring, die we gisteren aan het skiën waren. Er is een grote skirace. En ik heb me laten vertellen dat er best veel mensen speciaal voor deze skirace dus naar Leg komen. Dat dit echt rood omcirkeld staat in hun agenda voor het hele jaar. Dus dat is natuurlijk extreem leuk. En je merkt dat er nu steeds meer mensen het dorp binnenkomen die dus aankomende zaterdag mee gaan doen met de race. Of die graag willen meedoen met de parties die er worden georganiseerd. Het is natuurlijk heel erg gezellig. Dat zijn vaak sportieve mensen die ook veel skiën en die dus speciaal hiervoor naartoe komen. Dus ja, goede sfeer hangt er in ieder geval in het dorp. Ik heb net eventjes met Otis. Meneer loopt daar aan de riem overigens. Want het is soms een beetje lastig als er zoveel toeristen in het dorp rondlopen om hem dan zonder lijn mee te nemen. En dat heeft er vooral mee te maken dat ik gewoon wil dat hij goed luistert. Dan zit je de hele tijd, Otis, Otis. En zeker als ik met jullie aan het kletsen ben. Maar het dochtertje van mijn vriend, we moeten haar eigenlijk even een andere naam gaan geven hier. Want ik zeg iedere keer dochtertje van mijn vriend, maar inmiddels woon ik daar ook praktisch. En dan voelt het heel afstandelijk om haar iedere keer het dochtertje van mijn vriend te noemen. Op TikTok heet ze de Special Guest. En dat is ooit omdat mijn vriend heeft de naam de bijrijder gehad.
En ja, we willen gewoon niet dat haar naam zeg maar op het internet komt. Dus vandaar deze benaming. Maar doe vooral wat suggesties in de comments en wie weet pik ik er één uit. Maar in ieder geval, zij is dus samen met opa nu lekker aan het skiën. En ik ben even een rondje met auto's aan het doen. En ik heb een rugzak mee, zodat ik even naar de Spar kan. Want wat ik jullie al vaker liet zien, het is zo druk iedere keer rond een uurtje of 5. Op het moment dat ik denk, oh, ik moet zo koken. Wat ga ik eigenlijk koken? Ga ik dan naar de Spar gaan. Dus ik dacht, doe het nu eventjes. En ik weet dat ik morgenmiddag eten ga koken. En dan vanmiddag nog eventjes wat video's editen voordat die kleine weer thuis komt. Altijd goed. Deze zijn zo goed. Ja. Zo lief. Inmiddels is het 6:30 's avonds. En ik heb net gehoord dat ik alleen met mijn vriend ben vanavond. Dus ik heb echt zoiets lekkers in de airfryer zitten met dumpling en met currysaus en kokosmelk. Ik ga jullie straks even vertellen hoe het gerecht heet. En dan raad ik je echt aan om dit thuis te gaan maken, want het is zo lekker. En het voordeel is natuurlijk, als wij met 2 volwassenen zijn, dan kan ik het lekker een beetje spicy maken. Dus dat is fijn. It's called the dumpling bake. En het is echt zo lekker. Dus als je die even opzoekt op TikTok of op Instagram, dan, of zelfs op YouTube denk ik dat hij er is. Dat is de nieuwe TikTok pasta, maar dan Aziatisch. Echt zo lekker. Dit wil je toch? Zo lekker. Goedemorgen, lieve allemaal. En welkom in de werkkamer. Waar ik overigens dit uitzicht heb. Ik wil jullie verder niet jaloers maken, maar dit is natuurlijk wel waanzinnig. Zo lekker. Overigens was het vanmorgen helemaal bewolkt. Dus ik dacht, ik neem jullie even niet mee tijdens de morningspaziergang. Want het was echt nog vrij donker toen we naar buiten gingen. Dus dan zien jullie toch niet zoveel. Maar nu is het echt very pretty. Goed zo! Ja, je kunt je afvragen, waarom neem je auto's mee? Dat heeft er puur mee te maken dat hij het heel moeilijk vindt dat als ik wegrij en hij buiten aan een riem zit, dat hij dan niet meegaat. Dus ga maar zo. Ik ga dus toch de gnocchi zelf maken. Heel benieuwd. Het is niet helemaal geworden hoe ik het had gehoopt, maar volgende keer maak ik een kleinere portie en dan gaat het wel lukken. Ik heb nog een sessie gemaakt en die ziet er gelukkig iets beter uit. Schau mal. Große Liebe. Hallo jongens, happy Friday. Ik liet vanmorgen al even wat mooie stemmingsbeelden zien. Kijk, daar gaan we weer. Stemming is stimmung in het Duits. Sfeerbeelden bedoel ik natuurlijk. En ik zit inmiddels in de lift onderweg naar mijn nichtje. Want die is hier met een aantal collega's aan het skiën. En die zitten eigenlijk in Sankt Anton. Maar die zijn nu voor de tweede dag in leg. Gisteren lukte het me niet om naartoe te komen. En gisteren lukte het ook niet om jullie verder uitleg te geven waarom ik daar in die arena stond. Morgen vindt natuurlijk de Wijse Ring plaats. Je merkt al door de hele vlog heen dat dat best wel een groot onderwerp hier is. En gisteren was er een voorkwalificatie. Er mochten 150 deelnemers aan meedoen. En alle 10 snelste mannen en vrouwen, die mogen een startplaats uitzoeken. Morgen doen er meer dan 1000 mensen mee. Dus dan is dat natuurlijk wel optimaal dat je dan een eigen starttijd mag uitzoeken. Dus daar was ik gisteravond, maar ik was ondertussen ook met het dochtertje van mijn vriend en met Otis. Nou, dat met Otis lukte helemaal niet. Zo'n omgeving is klaarblijkelijk niks voor hem. Dus die heb ik al best wel snel weer eventjes terug naar de auto gebracht. Daar heeft hij natuurlijk zijn hut, zoals ik dat noem. Dus daar ligt hij dan heerlijk chill, raampje open, prima. Voor 10 minuten, een kwartiertje kan dat wel. En uiteindelijk was het ook daadwerkelijk maar 5 tot 10 minuten. Want het dochtertje van mijn vriend die, was ontroostbaar. Die wilde eigenlijk per se naar huis. En het was ook een lange dag voor haar geweest. Dus daar heb ik snel aan toegegeven. Maar goed, ja, iedereen die ouder is, bonusouder is, noem het maar op. En daar nog niet super veel ervaring mee heeft, die kan dat als best wel belastend ervaren. Dus dat was in ieder geval ook zo gisteren voor mij. Ik vond het wel pittig. Ja, dan weet ik even serieus niet meer zo heel goed wat ik moet doen. Behalve rust en ruimte en regelmaat te bieden. Dus dat hebben we heel lekker met z'n tweetjes gedaan. En daardoor was het uiteindelijk nog een prima avond. Maar ik vond wel, ja, ik had het eigenlijk gisteravond al tegen jullie willen zeggen, maar ik was een beetje leeg. Ik vond het best wel pittig.
Vandaag heb ik in ieder geval een dag voor mezelf. Vanmorgen heb ik veel werk kunnen verzetten, dus dat was fijn. Morgen is het dan zaterdag en morgen met die wijze ring, daar ga ik veel content van maken. Dus dan vind ik het ook wel heel relaxed om morgen de hele dag gewoon geen werk in mijn hoofd te hebben. En ik ga nu dus even met mijn nichtje lunchen. En ik ben ondertussen ook een campagne voor Deuter, voor deze rugzak hier. Daar. Voor deze rugzak ga ik even een aantal mooie foto's maken. Want deze rugzak, nou kan ik jullie ook meteen vertellen, is de Freerider 28 SL. Is een vrouwenmodel en is echt super lichtgewicht. Net als mijn rugzak in de zomer die ik veel heb gedragen. En het is echt een topding om mee te gaan skiën. Waar er ook een backprotector en alles in zit. Dus ja, kan ik je alleen maar aanraden. Ik heb er ook allerlei spullen in voor off-piste skiën. Een schep, een zonde, ik heb een lawinepieper om. En dat zijn de dingen die ik in ieder geval allemaal eventjes wil laten zien tijdens de campagne. Even genieten van de laatste meters in deze lift. I love deze lift. En dan ga ik even lunchen. Nou, dat is dus mijn nichtje. En ze is hier met allemaal oud-collega's, toch? Als ik me niet vergis. Ja, ik ben oud, bijna oud-collega. Oh ja, jouw oud. Ja, ik vertrek. Ja. Maar ze zijn dus nu even een paar dagen hier in Sankt Anton en naar Leg getrokken. En ja, volgens mij vinden jullie het wel leuk, hè? Hier. Heerlijk. Ja, super. En we boffen met het weer. Ja, we zitten dus weer bij Salome. En dat is dus een van mijn favoriete restaurants hier. Dus als je naar Leg komt, zit die in ieder geval op je lijst. Oder am Abend, als so wie von Sonnenuntergang. Goedemorgen lieve allemaal, welkom vanaf, nou moet ik het even goed zeggen, 2350 meter. Dat zie ik daar net op het bordje staan. Maar we zijn hier dus niet alleen voor de zonsopkomst, maar vandaag vindt de wijze ring stad. En zoals ik jullie dat natuurlijk al de hele week heb lopen voorkouwen, is dit het event van Leg Zürs van januari. Het begint dan met dit schild. En wij zijn hier voor Leg Zürs en we video's en foto's aan het maken. En daar worden we dus getrakteerd met deze prachtige zonsopkomst. Het is nu 8 uur, maar om 9 uur gaan hier zo ongelooflijk veel mensen hier bovenlangs. En komen zo op de renstrekken. Die vindt dan vervolgens daar helemaal plaats. Dat ga ik je straks allemaal laten zien. Maar de mensen die zijn afgerekt, om het maar zo te zeggen. En ik ook een beetje. Want het wordt natuurlijk echt een bijzonder spektakel vandaag. Echt heel cool. En ik vind het tof dat ik erbij ben. En ik vind het nog leuker dat ik dat met jullie mag delen. Samen met Angelica vandaag. En zij is eigenlijk nu vandaag verantwoordelijk voor de social media van Leg Zürs. En ik ben deze keer haar hulpje. Dus we draaien het een keer om. Best leuk. Oh jongens, kijk hoe dit eruit ziet. Wauw! So, und jetzt klingt es schon ganz anders. Eerste renläufer komen jetzt aan. Goedemorgen. Een van de laatste deelnemers komen nu nog naar beneden. Het is inmiddels 1:30. En dan is de Wijze Ring 2026 op zijn einde. Bizar dat het er alweer op zit. Zaterdagmiddag en dan is het zo rustig op de piste. Gewesen, trainiert den ganzen Winter, jeden Tag für den Weißen Ring. Unsere Postwirtin Christel, Athletinnen, die da oben stehen. Mega, das ist euer Applaus! Hammer! Dat was een behoorlijk spektakel vanmorgen beneden. En inmiddels heb ik me klaargemaakt voor het volgende onderdeel van dit event. Namelijk de après-ski. Zoals jullie weten ben ik niet echt een après-skier. Ik ga het vandaag toch weer een kleine kans geven, terwijl ik ondertussen wat video's en foto's maak. Dus het is daar vast bomvol, maar het is in ieder geval ook heel gezellig. Ja jongens, stappen we samen de après-ski in. Let's go! Je bent er met je regen warm. Are you taking a picture of me? Oh, sorry. En lieve de pizza. Zo lekker. We hebben dus ander brood dan normaal. Wie heet het brood? Wie is het brood? Dinkelkasten. Dinkelkast. Tolle naam, Dinkelkast.
Super. Dinkelkasten. Zo proberen wij ook nog wel eens wat nieuws. Lieve allemaal, we zijn weer in een hele contrasterende omgeving vergeleken met de après-ski gisteren, namelijk mijn favoriete bos. Ik vond het echt vreselijk gisteren na après-ski. Ja, althans, ik heb het geprobeerd, laat ik het daarop houden. Maar het was gewoon veel te druk en het was lastig om een drankje te vinden en we konden elkaar slecht verstaan. En toen had ik al zoiets, vandaag was misschien niet de beste dag om te gaan après-skiën. Dat wordt deze week nog een keer overgedaan, want er is nu een vriendin van mij hier in Sankt Anton. Je kan natuurlijk vrij makkelijk naar elkaar toe skiën vanuit Leg naar Sankt Anton en andersom. En ik ga een avondje bij hen eten. Dus we halen de gezelligheid deze week nog even in. Dat komt dan in de volgende week vlog. Maar zoals jullie hebben gezien was er dus enough ongoing. Nou, vandaag jongens zondag. We beginnen deze ochtend even wat rustiger met een special guest en met Otis. En vanmiddag heeft zij weer skitraining, dus dat is wel heel erg leuk. Maar ik ga dus even bekijken hoe we deze rustige, chille ochtend kunnen invullen. En dan beginnen we hier. Otis, ben jij dat, hè? Ja. Het is net even geborsteld en dan komt dus een onderwol eruit. Het is zo lekker zacht en warm. Ja, schat? Welkom in de keuken, jongens. Ik ben aan het koken voor alleen ons 3. En ik ben pasta carbonara aan het maken. Want wat ik al zei, die kleine die heeft straks skitraining. En mijn vriend die is net van zijn skitraining teruggekomen. Dus er moet even goed eten op tafel komen. In ieder geval iets wat goed lekker vult. En ik heb zelfs ook best wel trek. Ik heb echt, merk ik van gisteren, omdat gisteren best wel een volle dag was. En ik heb gisteren 23.000 stappen gezet. Gewoon een beetje spierpijn. Ja. Echt, waarvan? Nou, van het onmogelijke posities om ervoor te zorgen dat alles goed op de film staat. Maar we gaan dus nu pasta carbonara eten. En dan gaan we maar eens even kijken wat ik vanmiddag ga doen. Nou, dat ziet er erg romig uit. Herrlich. Heerlijk. Als ik even afgegeven niet. Oh, papa maakt niks. Als het goed is, komt het dochtertje van mijn vriend straks naar beneden skiën. En zoals jullie zien, zijn de weersomstandigheden deze keer iets vriendelijker voor de kindjes. Dus ik ben echt heel erg benieuwd hoe ze het gehad heeft. En of we er gaan zien, of ze me niet al beneden staat. Het is nog 4 minuten en dan komen ze. Zo, lieve allemaal. En terwijl ik net eventjes in mijn eigen huis was om er een beetje bij te werken. En ik het toch ook wel heel erg lekker vind om soms even de deuren dicht te doen en gewoon niet gestoord te worden. En dat is natuurlijk het allerlekkerste in je eigen huis. Ga ik nu weer terug naar de andere kant. Ik hoef in ieder geval niet meer te koken. Die pasta carbonara was echt een groot succes. Ik weet inmiddels dat dat echt het favoriete gerecht is van de special guest. Over die naam gesproken, kom vooral even in de comments erop terug hoe jullie zouden vinden dat we onze samenstelling zouden moeten noemen. Want de special guest, het blijft gewoon een beetje een aparte benaming. In ieder geval, het dochtertje van mijn vriend heeft ervan genoten. En daar gaan we nu weer lekker heen, hè, Oti? Ja. Ik dank jullie voor het kijken. Ik vond het echt heel erg leuk dat jullie er deze week weer bij waren. Omdat de Wijze Ring deze keer zo dominant aanwezig was in de vlog. En ik dat eigenlijk nog nooit zo op deze manier heb kunnen delen. Dus dat vond ik erg leuk. En we zitten er lekker in, hè, jongens. Iedere week een weekvlog. Hartstikke gezellig. Jullie weten denk ik ook nu een beetje waar je aan toe bent. Dus deze post ik dan weer op maandag. En dan zit ik inmiddels weer in de volgende weekvlog. Want een vriendin van mij is in Sankt Anton. En morgen is ook mijn oude oppasgezin hier in Zuurs. Dus die ga ik ook even opzoeken. Dus er wordt weer een hoop geskiet aankomende week. Mijn moeder komt weer. Die heeft echt een soort van marathon strippenkaart hier in Leg. Dus het belooft weer een gezellige week te worden. Dus abonneer je voor meer en tot de volgende weekvlog.